Ik demonstreer nu hoe je een tintube van een Widex hoortoestel vervangt. Hiervoor maken we gebruik van een bijgeleverde tool. Plaats de tintube in die tool. Gebruik de tool als een soort flesopener en wip de tintube er in één handeling af. Plaats de nieuwe tintube er dan in en klik met de tool de nieuwe tintube erin.